Hierboven is de cursus Fries schreeuwen ondergang. Even zien hoe dat er aan toe gaat. Op het plak der de moezel uitkwam in de Middelzee. Meesten praten Fries, maar om het schroeven te kennen, dat is een heel oor zaak. En het mooie daarvan is dat ze de taal om zelfs zeggen ze wel, maar hoe het nog schreeuwen wordt, hebben ze geen flauwe notie van. En dat is het mooie, dat ze eerst dan zitten te stenen van, oh, maar ik ben Fries. Hoe kan het nou dat het mij zo dreig is, aankomt om in eigen taal schreeuwen te leren? Nou, en dat is nou correct wat ik beziekje. En om haar de leefde van het Fries bij te brengen. En dat opbouw, dat gaat eens, hij er net zo volle invloed op, want dat bad vanuit de opbouw van het boek. En dat is toch een taalkundige, iemand die het meer verstaan had van didactiek als ik dat ha. En daar leer ik het graag aan hoor, maar ik gooi er gewoon heel protte van mijn eigen ding in. Ik stuur altijd in het Fries mailtjes en ik probeer het ook wel gewoon boodschapbriefjes en zulke dingen te doen. Dat vind ik wel leuk. Ja. En je bent aardig serieus bezig in de cursus. Gaat het er altijd zo serieus aan toe of komt het omdat je hem nog voor het examen steekt? Nou, ik denk dat het examen er wel mee te doen heeft. Want dan is nou echt na een paar weken, dan is het zo vier. Dus dan ben je toch wel wat meer ermee bezig. En we hebben een jonge lietsgroepje. Ik werk hier bij de gemeente, van Britserdeel. En een heel soort daar volg je de cursus, daar is ik. En daarom heb ik op een gegeven moment gezegd van, nou ja, dan ga ik cursus Fries maar volgen. Ik heb dat een heel soort Fries praten wordt en ik wil een soort Fries schreeuwen wordt. Dus ja, dan is het wel makkelijk dat je het zelf keer met oren het altijd voor je vertalen. Dus, ja. Dus aanstaan ken je vrienden en sms in het Fries van die verwacht je? Nou, daar ben ik nog mee bezig. Hè. Maar mijn mem en mijn broer ben ik eigenlijk al in het Fries aan het sms'en en aan het mailen. Dus ik begin het nou een beetje te leren. Ja. Dus, ja. Is de cursus uiteindelijk, ik was ervan verwachten hierst? Ja, en ik hier kan heel soort van collega's inderdaad, ja, het zit maar wat ik me een beetje verwacht zou. Dus ik wist eigenlijk wel weg onbegonnen is. Maar. Zo, wat er nog zit van de fjouwer, daar is één Hollandstalige bij, maar die had zelfs een oorzetbureau. En de oren ben gewoon meesten die graag hadden met mijn taal leren willen. Uit nieuwsgierigheid? Uit nieuwsgierigheid, maar ik kwam het broeken van wat hield ik meer bad, lietse mailtjes. Samen even een boodschapbriefje of een kaartje en daar gaat het bijna om. De meesten willen graag aan hun eigen taal dochs goed schreeuwen kennen. Bij de AVOEK kiest cursussen volgen om het schreeuwen te leren en die algemene kennis van de Friese taal te vergrutsen. Van een cursus schreeuwen voor beginners en te didactisch voor om zelfslesjouwer bij de AVOEK te worden. Het is alledaags mogelijk. Kiest een mondelinge of schriftelijke cursus volgen of leren via internet op edufriesk.nl. Meer informatie vind je op uw website avoek.nl. Daar kiest je voortdurend voor een cursus opjaan, maar bijgelijks ook uw gratis cursusbrochure onvregen. Even mij bellen kan vanzelfs ook. 058 234 30 70. Een cursus van de AVOEK? Altijd dichtbij.